we dadelijk veranderen de kleine vragen zijn. Ja, natuurlijk niet, hoor. Ja, wij oriënteren hier ook een beetje voor. Nee, we hebben nog geen exact beeld van hoe de brand ontstaan is. Medewerkers van het restaurant waren vanochtend aanwezig en die ontdekten dat er brand woedde. En ze zijn meteen naar buiten gegaan, hebben zichzelf in veiligheid gebracht en hebben de brandweer gealarmeerd. En daarna is daar ook heel vlug in, hè? Ja, de brand heeft zich ontzettend snel ontwikkeld. Al voordat de eerste brandweereenheden hier waren, was er alweer een melding dat de brand al uitslaand was. Het pand had een rieten dak, dus je kunt je voorstellen dat die ontwikkeling heel snel gaat. Ja, er wie eigenlijk vanuit het begin had je raad meer om? Zo zou je het kunnen stellen, ja. Want je kent eigenlijk wel goed zien, er is geen raad om, er staat eigenlijk niks meer aan. Nee, het pand kun je volledig als verloren worden beschouwd. Er staan nu nog enkele resten zoals je ziet, maar die zullen zo meteen omvergetrokken worden met een kraan om er goed bij te kunnen om na te blussen. Ik hoorde de brandweerauto's en ik dacht ik kijk even op 112 en toen zag ik brand, Meersweg en dan slaat meteen het theehuis in je hoofd op. En ik las het theehuis en een beetje ramptoeristjes spelen, toch maar even gaan kijken.
Nou, toen ik aankwam fietsen, ik kreeg gewoon kippenvel. Kippenvel, want dit is echt een ramp voor Grauw. Want wij hebben familie in het westen en als we dan roepen van we wonen in Grauw of daar aan mensen, dan zeggen ze, oh, het theehuis, wat leuk en zo. Dus ja, echt rampzalig. Ja, en hoe jij het niet hoort? Ja, bij mij hetzelfde. Je wordt er beroerd van. Ik ben opgegroeid met het theehuis. Mijn vader kwam hier toen hij 6 was in het theehuis. Het theehuis is Grauw. Grauw is het theehuis. Dus ja, ben je hier beroerd van ja, dit is wel even een van de eikpunten van Grauw die je nu gewoon tegen de vlakte ziet gaan. Ja, dat doet wel wat.